Hallo, ik zie waar Bill Kela en ik wil ons met nog een thema nog waar aantal Versen veel lezen en mit een thema mit verbringen. Wir reden immer von Jemeenschoft. Er sind verschiedenste Sorten Gemeinschaft. Viermal reden wir von, wo wir kann Gemeinschaft haben mit Gott. Und dat is een ding wat we unbedingt wat we sehr wichtig haben. Aber das nächste Ding, wat ik reden wil, ik wel een beetje van Eltern en Kinder en Jugend, wil ik dit mal een beetje reden. We lezen dat in Epheser 6, sagt dat Kinder, jullie Christenpflicht, als jullie Eltern te gehorchen, willst dat is wat rechte te doen. Voor de moeder ihren, wird het eerste gebod waarin God een verspreking had. Dat die dat goed gaat en die lang op deze eerd leven kost. En de vaders verzorgt jullie kinderen niet, tragt die christelijk op en doet die aan het christelijke zijn terechtwijzen. Want wie deze vers gelezen hebben, dat zit meestens van de Paulus wat hij geschreven heeft. Wel, Paulus schreef het over, dat is al dat is de vijfde gebod in het Oude Testament. Lezen we dat ook. En zo hij holt dat Oude Testament, het vijfde gebod, en hij zegt, die kinderen de christenpflicht eerst jullie eltern te horchen. En zo dat je het meest met zo aan te horen, als van dit nu, het ligt nu alle op het kinderen. Maar ik geloof niet dat het werkelijkheid dat waar je alles meent. Wils, ik geloof de raadste plicht wordt hier als op te de eltern. En zo als eltern wil ik die vraag stellen. Best u eerbaar, best u würdig, dat die kinderen die werkelijk eeren kan. Als er wordt om eeren. Ik weet dat kinderen die wel eeren de eltern eeren, want dat avondsmelig is, die doen dat. En die willen dat eeren. En zodat als de grotere opgave is te de eltern als werkelijk te de kinderen. En zo dat is wat ik geloof de vers hier werkelijk meent. En zo we weten dat ook aan de rechter, dat is op twee steden in de rechter geschreven, in de rechter 17, ook in de rechter 21. Daar redt het van, er wird geen koning in Israël en jeder einer deed, dus hij dat recht vond. En ik weet niet hoe onze Hiezer worden raan, want alle kinderen alles kunnen doen wat immer de jankert, wanneer hij dat jankert. En zo hebben we dat niet. We hebben dat door zijn ordnung in het huis. We eten 's morgens eten we frühstück, midden am dag eten we middag en in avond eten we avondkast. En dat is hoe we dat hebben. We moeten de universiteit moeten we slopen gaan, dat we morgens waren opgaan. Dit zijn ordnungen wat immer in onze huizen passiert en zal ook passeren. En dat moet zoveel, meint dat zoveel, is daar als irgendwo, daar als een koning im huis zijn. Nou, dat is ook niet geen jen, als de evens ook. Aber er ist eine Ordnung in Huis ben, wo jeder einer, der lebt in dieser Ordnung, dat wir die Gemeinschaft haben. Das ist anders, dann geschafft das nicht, die Gemeinschaft zu haben. Und so in 1. Petrus 3, Vers 7, da sagt er, diese Woche Jod so je Mondslied geht vernünftig mit jene Frühes, dat jene Gebete nicht verhindert worden, und denkt daran, dass sie schwacher sind, und dass sie Jod so gut Anteil an der Genot en dat eeuwige leven hebben. So hier weet we dat, lezen we dat die besonders die mannen, die zijn ongesteld als de vertreder, als de wachter en als een schutz voor de ganze familie. En zo, dat is de voor zijn plicht, wanneer dat deed wat zijn plicht is, dan kan die als een eerbare vader, dan kan die kinderen dem vader eeren. En hij zegt, dat denkt aan dat de vroegste is een zwakkere persoon en dat we als mannen, dat we immer voorop gaan. Want eerst wat je verder is in je huis, of wat bijzonder zwaar is, dat is de man zijn opgave. Want eerst wat is, wat door je verder is, dat is de man die staat op en je eruit. En zo dat is wat we mannen doen. En zo we zijn er nou dat onze vroegers worden den schutz schreeuwen wat hij treffen heeft. En de Epheser 4, vers 33, daar redt het deze weg al, aber allemaal die mannen zullen jullie vroegers groot zo goed zijn als jullie zelfs, en vroegers zullen zo zorgen dat zij ihre mannen achten doen. En zo hier lezen we dat de mannen en de vroegers, die hebben beide de gewisse opgave. De mannen, wie moeten dan zijn dat we onze vroegers worden lijf wezen. Die zijn empfindelijker als wat we ons mensen zijn. En dat we die worden lijf hebben, dat we die worden zijn, ook die dat wezen.
En dan is het aber ab zu den Frühs, als er dann die Verantwortung ist, wann die Mann ein Arbeiter ist, der bringt das Eten um Dash, oder der bringt mit Geld nach Haus, wo der mit Eten zu geben, wenn die Kleider haben zu brücken, und die einen Tag haben, und der Vater, der das dort, dann versagt er für die Frühs, dann seid ihr noch, dass ihr dem auch was achten ungefähr. En so dort ist, wo Eierlied untereinander, wo die Gemeinschaft kann haben. Wenn die Eierlied gute Gemeinschaft haben, dann haben die Kinder mit den Eltern meist ganz natürlich auch. Und so, wir haben gewisse Dinge, was wir an unsere Häuser haben. Wir hatten, ich weiß einmal, wenn es unsere älteste Kinder, die waren noch ganz klein, die waren vielleicht 3, 4, 5 Jahre alt, dann hatten wir das einen Tag, kann ich mich korrekt erinnern, wir hatten Ovenkast gegessen, wir hatten schön gegessen, wir hatten Jemeenschoft den Tag, wir waren alle Meid. Wir hatten den Ovenkast abgeräumt, dann wurde das wieder aufgewaschen, wir saßen uns am Bett da, bis zum Best gereiben, und wir hatten dann 2 kleine Mädels, und dann wollten die eine Appelsin haben. Na, die können nicht eine Appelsin haben, dann würden sie sich nach Schwein schmecken, wir hatten uns alle gebot. Und die können nicht eine Appelsin haben, weil die Tauben einen Stark hatten, in Prag hatten. Und 10 Minuten später, dann sagten die beim Daschen eine Appelsin. So, ich frage mich dafür, wo passiert das? Ich dachte, wir haben gesagt, die können nicht eine Appelsin haben. Aber das scheint so, wenn die lang genug brauchen oder lang genug schlammen, dann können die doch noch eine Appelsin haben. Und dann nehmen wir uns vor, das würden wir nicht noch, würden wir probieren, das nicht mehr so zu tun. Und so wie nehmen wir uns vor, wenn die eine Appelsin können, dann können die Furz eine Appelsin. Wenn die nicht Furz eine Appelsin können, dann können die auch überhaupt nicht. So wie nehmen wir uns das vor. Wir sehen, besonders wenn sie nach einer Jugend werden, wird es noch schlimmer. Diese Sachen, dass wenn wir nie gesagt haben, dass mein Nee, und wenn die Jo werden, dann wird es Jo. Und so, ich will bis nach eine Geschichte vertellen, als jung. Die von mir, ich will bei der Arbeit, und die von mir, und die will, die Jungs, ich weiß nicht, erst vielleicht 12, 13, 14 Jahre war. Die sagen, die Jungs, die wollen irgendwo hinfahren, ich weiß nicht, was die da gleich wollen tun, vielleicht Fashion oder vielleicht so was dort, aber die würden über Nacht wach bleiben. So, die würden freitags so aus, die möchten nächste Nacht nicht in der Show. Und so, die würden über Nacht wach sein, und früher mit der kann ich mit den Jungs mit. Weil das war ein bisschen eine größere Entscheidung, und wir hatten uns vorgenommen, dass wenn ein bisschen eine größere Entscheidung wird, die muss für Taub, ich in der Früh mussten die Taub die Entscheidung machen. So, ich sagte, ich weiß nicht, ich mag die Mann fragen, ob er das dort ist, und mag mir das ein bisschen besehen. Und er sagte, no, ich mag das nu weten. Weil ich sagte, wenn du das nu willst weten, dann ist das nee. Und wenn du wirst bei der Ovenkast warten, dann ist das vielleicht jo. Nou, hij moest bis krijgen, nu moest hij dat weten. We was dringend aanhouden. Bueno, ik zei, dan is het nee. En dan zei hij, oké, dan wil ik bij de ovenkast wachten. En zo dan wachtte hij bij de ovenkast, en dan bereiden we ons dat, en hij kon. Aber dat hebben we ons geleerd, dat we niet te hastig nee zeggen, und nicht te hastig jo. So wir hatten eine Regel bei uns, was wir proben mitzunehmen, was wir so gut als möglich proben not zu kommen. Und das wir das. Wir würden zu unseren Kindern, wenn das möglich wäre, dann sehen wir jo. Wenn das muss, dann sehen wir nee. Lass mir das noch einmal sein. Wenn das möglich ist, dann sehen wir jo. Wenn das muss, dann sehen wir nee. Und wenn das dann nee wird, dann wird das ganz 100% nee. Das ist, was wir proben zu tun. Und die Familie, die sind verschiedenste Wege, wo wir unsere Familie in Ordnung holen. Und eine Weg, wo viele Familien sind, ist, die haben entweder Angst für ihre Mama, noch oder die haben Angst für Papa. Und ich weiß nicht ganz genau, ob das ganz recht ist. Wir sind in 1. Johannes 4,18, da lesen wir das diese Weg. Wir brauchen uns nicht fürchten vor einem, der uns wirklich gut ist. So als er uns rein gut ist, merkt alle Angst an uns unnötig. Wer sich noch fürchten wird, und dem ist der Leib noch nicht tüchtig geworden, will fürchten, der er sich verstraft. Ich kann Lied unter sich, was Angst haben, einer für den anderen. Die fürchten sich und die leben, wenn ich so und so wird tun, oder so und so wird sein, da wird mir morgen sehr doll sein, und dann sind die Angst dafür. Du hast der Leib noch nicht tüchtig geworden, wann das passieren wird. Und so wir müssen uns da noch einstellen, dass in unserer Familie ist, dass das keiner wird eine Angst, wird nicht überkommen, über keinem. Und so das ist so eine Familie, die muss ein Ziel haben. Und so eine Dinge, als dort ein Ziel tun, das besser merken. Und dass die mehr Gemeinschaft ist, dass die mehr Unterhaltung ist, dass wir uns besser verstehen können.
dat die communicatie, dat zeer klaar is, dat het alle wordt openbaar en dat je het te verstaan. En Jesua lezen we dat, in Jesua 4 lezen we dat, wens die tegen Israël, daar een brief daar kwam, dan bestelt God, die zullen uit die Mäden riefen, die zal van jeder stam, zal een steen met uitnemen. En die steen, die wordt bij Gilgal, zegt het, wordt die opgesteld. En die stenen, die worden nu aan klappen van gemaakt. En de oorzaak waarom die daar en dat de opstelden, is dat wanneer de kinderen worden vragen, mama en dad, waarom zijn die stenen daar? En dan worden die zeggen, wel eens mal doel zaten, ik wil die mal die geschichte vertellen. En dan worden die geschichte vertellen, worden we gelijk hier 13 jaar dan riefen, we met 53 uitgegaan, en voor de haar van dat je doen had en ihre levens. En zo, ik geloof, we zullen aan onze Hisa, we zullen irgendwo een ding opgesteld hebben, van het gingen vertellen, waarom hebben we dit ding door am Glasschap? Of waarom staat dit ding bij ons? En dan hebben we de gelegenheid, ik wil die money geschikt vertellen. En dan kunnen we als ouderen, kan onze kinderen wat vertellen, waar die haar in onze levens die arbeid hebben. En doordat kan we met die hoop een veel betere gemeenschap hebben. Maar ik wil een klein beetje tot de jugend nog reden. We weten dat de jugend zijn zeer vertieft in ihre Gemeinschaft. Die willen allemaal met Jugendhoop zijn. En wanneer die eerst bij 12, 13, 16 jaar oud zijn, die nu omkast naar provincies te houden, als je niet meelig. Die willen niet met ihre vriendhoop zijn. En als er wat aardig met, wel, nee, dat is niet wat aardig met. Dat is God die gemerkt heeft. Wils hij zei dat in den eerste, wenn ze in eerste Mose, het eerste kapitel, dan merkt hij de ganze wereld. En den eerste dag, wenn Gott de eerste dag gemerkt had, dat hij merkt licht den eerste dag. En dan zei hij dat weer goed. En dan den tweede dag merkt hij nog van onder, dat weer goed. Den derde dag merkt hij nog van onder, dat weer goed. Den vierde dag merkt hij de zon en de maan. Dat was hij nog niet ganz klar, wie dat schaffen heeft. Wils den eerste dag merkt hij licht en den vierde dag merkt hij de zon en de maan. Ob het weer licht eier en de zon en de maan weer, dat weet ik nog niet, wie dat schaffen heeft, maar dat is wat de Bibel aan zei. Den vijfde dag zei hij dat weer goed. En den zesde dag, dan zegt hij dat kwijt. Dan zegt hij, dan merkt hij nog de dieren en mensen. En maar dan den zesde dag zegt hij, dat is zeer goed. En zo van wo we gemerkt zijn, en ik weet besonders jugend, ik dacht immer, wenn ik in de jugend was, ik had immer beschwinste gedanken. En zo'n dingen als dat wordt alle dat we zeer, zeer gorstig. Ik was immer een van de beste jugend. En dat waren niet andere jugend, dat waren allebei. Dat was ik was op in een kolonie. En zo dat ik had niet een goede jugendtijd. En maar ik zag dat immer aan dat het wordt fijn zijn, want er kon een betere gemeenschap zijn, maar dat weer niet. En zo, wanneer die mij dan weer gevraagd had, of dat zeer goed was, dus Gott mij gemerkt had, ik wil zeggen, nee, dat had een veel gemerkt. En maar het is wat de Bibel ons zegt, het is niet bloos, het weer niet bloos goed, dat weer zeer goed. En zo, ik weet dat jongens, die kijken naar mij en mij die kijken naar jongens, en die wonderen, wer wordt mijn levenspartner, wer wordt dat zijn? En zo, en die weten niet nog wat ze zeggen doen. En in een andere session, daar reden we een beetje van, waar ik dat beobacht had, wens Martha, wat Lothar mijn vrouw wordt, wens we vangen aan te spazieren, wens dad te dood kwam, met hem tractor. En zij weer 17 jaar van mij, en die kon dat ganze huis in ordnung houden. Die mocht dat eten, die was kleider, die mocht dat huis rein, die wilden reine baden, en alles deed hij voor het ganze huis. En dan wist ik dat daar weer een diepere karakter ben, en deze maal, en dan wil ik gaan. En zo, wanneer ik voor de jongens, allemaal, ik wil houden, dood niet kijken wo die wat van smaken trakt de jongens gaan, of wat van strome kleider die mjales gaan. Dat is alles bloos van buiten. Wat heeft hij voor karakter? Is er wat dieper als bloos de huid diep? Ik weet, er zijn veel van die, ik dacht allemaal de mjales, die leiden een beetje smaak, maar wanneer ik die hier, wanneer die spazieren, die jebben bloos. En ik had geen gebruik daarvoor. Ik wil een persoon hebben dat wanneer de zware tijden worden komen, dat ik kon met dat het de zware tijden kon doorgaan. Zo, alles van je jong interesseert, dan voor je met die maat naar zijn huis. En wanneer du dat zet, waar hij met zijn mama omgaat, als hij grootmoedig te zijn mama, als hij respectloos te zijn mama,
als hij dat zijn zusters, vielleicht jüngere zusters hat, dat die uitnutzen en dat hij met een raan voor hem en dan dat hij alle zich vechten doen voor hem. Wanneer dat zo'n jong als staat, dan word ik die woorden voor hem. Wat luister je wat hij zegt, wanneer du die worst met hem bevrieden? Wanneer hij zijn mama niet meer respecteert, luister wordt hij die respecteren. En zo ik bedoel dat zeggen. Maar jongens, wanneer je met een maal top zet en je würden dat met niet schuldig worden erst, voort mal met die, met nu er huis. Als de groot moeilijk te ihre papa, als de immer aangehoorzaam, als de immer jeen aan. Zo wanneer du die bevrieden is, als de immer jeen aan je was, luister je, die wordt met die in de eenigheid zijn, wordt in de goede gemeenschap zijn met tussen je, ik bedoel dat zeggen. En zo deze dingen moeten we ons beobachten. En er eenmaal 5, de eerste 5 vers, daar lezen we dat. En de eerste 2 vers lezen we dat zegt deze woorden, we freuen ons in de hoopning, God zijn Herrlichkeit te zijn. Dat is een grote vrijheid wat we daar hebben. Maar voor de nächste vers, dan dreht het beeld zich een beetje. Maar niet meer bloß dat, zegt hij. So, er is nog meer te deze vrijheid. Dan zegt hij, we freuen ons ook, we zijn ook vrouw. Hij zegt, wanneer we lijden moeten. Wils, dat lijden, dat brengt ons geduld en maakt ons standhaft en geeft ons een dieperen karakter. En zo als jugend besonders, ik wil jullie zeer leggen toe te roden, laat me dat lieftolig zijn. Ik wil dat zeer, zeer lieftolig zijn. Ik hoop dat du kost genoeg lijden in din leven, omdat du kost leren geduldig zijn, en dat der geduld kan we leren durchführen, standhaft te worden, en der standhaft biedt ons karakter ab. En dan zegt het, wanneer de karakter is abgebuut heeft, dit werkt aan ons hoopning. Dit geeft ons hoopning. Dit is voor het leven in werkelijkheid is. Jugend, wanneer je nog niemals aan technisch voor de tijd gegaan, wanneer je voor lang genoeg leven, du worst. Du worst technisch voor de tijd gegaan. En ik hoop, du kost deze vers kost je in betracht nemen, wanneer je niet voor de tijd gegaan is. En Jeremia 29 is een zeer, zeer bekende vers wat er is. Die brug wie 14. En loop me die mal en hoe zou ik dat zeggen, in deze ambiente, in deze omstand, loop me die mal lezen. Jeremia is in een stad, waar hij weer, die prophezeien tot het Jüdische volk, dat de Babylonier würden komen, want ze niet würden arbeiten. En die deden ook met het, dus die harten hem helemaal. Maar dat is niet wat God zijn plan was. God had niet een plan dat hij zullen gevangen genomen worden. Dus dat is hier schrift dat. En zo voor die als jugend, God heeft een plan voor die. Laat me dat maar lezen. Ik heb dat goed overgedacht, zegt God. Ik dacht, God, we al wissen, die braucht niet eerst nog alle dingen zouden overdenken. Maar dit zegt hij, het heeft me goed overgedacht, zegt de Heer, wat ik voor jullie gepland heb, en dat is vrede en erfolg, en niks schoden. En ik wil jullie een toekomst en een hoopning, wil ik jullie geven. Zo, jugend, neemt dit aan. God heeft een plan voor die. Maar, wist je die hargen of niet? Want du wirst nur Gottes woord hargen en Gottes warning aannemen, dan heeft hij een goede plan voor die. Dat hij wel had, du sollst dich liegen gaan, dat liegen is niet nur wat hem uit is. Maar den karakter, dat is nur wat hem uit is. God fehlt Mana en Frühes, wat een diepere karakter hebben, om zijn werk doen. En dat is wel het, voor die, wel hij heeft een plan, zegt hij. Hij heeft een plan, en die plan is vrede, en erfolg, de toekomst, en de hoopning. Dat is wat hij voor die heeft. En dat wil we ook gaan. Dit zijn de dingen, naar wat we uitzenden, dit geeft ons gemeenschap.